25e editie van het Zeeland Nazomerfestival gaat vanavond van start. Maar het is een uitgekleed festival. Door bezuinigingen is er maar 1 locatievoorstelling aan de rand van de provincie. En verder in deze Zeeland nu. Vroegere vijanden komen samen. En PFAS-moestuinen worden gesaneerd. Goedenavond. Het is het 25-jarig jubileum van het Zeeland Nazomerfestival. Maar de organisatie heeft het zwaarste jaar ooit achter de rug. Het halveren van de subsidie zorgde voor een rigoureuze afslanking in het programma. Met als resultaat 1 grote locatievoorstelling in Zeeuws-Vlaanderen. Dit is mijn hof, een boerendrama in de Prosperpolder in Nieuw-Namen. Waarbij dat er een broer is gebleven op het hof, samen met zijn zorgbehoevende moeder. En 1 broer weg is gegaan en die keert dan terug. En wat dat allemaal teweeg brengt dan tussen die 3 mensen in die familie. Zo gulzig als wat probeerde de knopen nog van jou vooral te vreten. Het is een heel actueel verhaal. De onderwaterzetting van de polders, dat ligt alweer even achter ons. Maar dat heeft diepe wonden geslagen en je voelt ook nog bij de mensen hier dat leeft nog. Dus aan ons is het ook om met uiterste zorgzaamheid en zorgvuldigheid dit verhaal te brengen. Het hele Zeeland Nazomerfestival speelt zich af rondom deze boerderij. Op 1 plek bijzondere voorstellingen die allemaal in teken staan van ons jaarthema, wat het land ons geeft. En daar ben ik eigenlijk hartstikke blij mee. Maar het is wel een hele reis geweest aan mij. Maar blijkbaar als je toch de motivatie in je voelt en het vuur in je voelt, dat je dan een heel eind komt. Op de plek waar straks de opening van het festival is, staat Anke Tanihattu. Anke, zijn ze toch inderdaad een heel eind gekomen? Er staat een festival hier op deze plek en het zoomt hier ook al van een soort openingszenuwen. Dus er is een voorstelling, 1 grote theatervoorstelling met wat kleintjes en tentoonstellingen, een wandeling en een concert. Maar allemaal wel dus op deze ene plek en dat heet dan Zeeland Nazomerfestival Nieuwe Stijl. Ja, de formule bestond de afgelopen 25 jaar uit 4 locatieproducties door heel Zeeland. Optredens op het Abdijplein in Middelburg, je had nazomerzingen, je had zo'n enorme picknick. Is dat alles nou voor goed verleden tijd? Voor goed weet ik niet, maar voorlopig in ieder geval wel. Gelukkig zijn er partijen die dat hebben overgenomen, want er is al de hele week muziek op het Abdijplein, dat doet de Spot in Middelburg. En die hebben ook de picknick georganiseerd voor komende zondag. Dus dat is fijn. Maar kijk, het festival moest gewoon keuzes maken. Als je maar de helft van je budget hebt, dan moet je gewoon kiezen. En dit is de keuze die ze hebben gemaakt. Ja, hoe gaat het Zeeland Nazomerpubliek om met die keuzes, denk je? Ja, nou deze voorstelling die is hier nog tot en met 6 september te zien en die is stijf uitverkocht. Dus dat publiek, dat is er nog wel. Maar die zijn natuurlijk ook gewend aan voorstellingen door heel Zeeland. En het festival heeft natuurlijk een reputatie hoog te houden van 25 jaar. Dus ik weet niet of dat gaat lukken voor de komende jaren. Ja, en als je dan hebt over die komende jaren, de grote landelijke subsidie is dus weggevallen. Daarom dit jaar dus die uitgeklede versie. Is al iets te zeggen dan over volgend jaar? Nee, dat hangt dus helemaal van de provincie af, want die moet ze financieel blijven ondersteunen voor de komende jaren. En dat weten we pas in november als de nieuwe cultuurnota uitkomt. Anke, vanuit Nieuw-Namen, dankjewel. Een ontploffing in een woning aan de Landrechtstraat in Vlissingen vannacht. Wat er precies is gebeurd is nog onbekend. Een ruit is kapot en er is schade aan de gevel. Ook binnenin de woning was schade door rondvliegend glas en brokstukken. Het is niet duidelijk nog of er iemand thuis was. Er zijn in ieder geval geen gewonden aangetroffen. De politie heeft na de explosie onderzoek gedaan. Ook de brandweer werd opgeroepen om te controleren of alles veilig was. Een proef voor een nieuw soort kerncentrale bij Borselen. Het gaat om een gesmolten zoutreactor die kleiner is en kernafval kan hergebruiken. Eigenaar EPZ van de huidige kerncentrale doet mee met de proef. Voor deze proef is een overheidssubsidie van een kleine 10 miljoen euro beschikbaar. En deze subsidie werd bekendgemaakt op een symposium in Nieuwdorp.
Scholen en bedrijven spraken daar met elkaar af om samen een kenniscentrum over kernenergie op te richten. Hoogbezoek in Nieuwdorp vandaag. Britse oorlogsveteranen en nazaten bezochten het Bevrijdingsmuseum en herdachten de Tweede Wereldoorlog. Samen met Duitse lotgenoten. Dit zijn Britse nazaten van veteranen die hebben gevochten in de Tweede Wereldoorlog. En datzelfde geldt voor de Duitse gasten. Kortom, Britten en Duitsers herdenken hier samen. En dat is uniek. Het gekke is, het is totaal geen probleem. In Nederland hebben we vaak een discussie, mogen er Duitsers komen op een herdenking? En zij doen het gewoon en het gaat prima. Ze maken deel uit van de club Flight Path of Friendship. Opgericht na de Tweede Wereldoorlog met als doel verenigen, verbinden en to continue friendship, reconciliation and for people to live together in harmony. Na de oorlog wilden zij de relatie tussen de twee landen herstellen. En daarom is er ieder jaar een herdenking. Soms in Engeland, soms in Duitsland en nu in Nederland. Voor het eerst in Nieuwdorp, waar ze een rondleiding kregen in het Bevrijdingsmuseum. I think it's possibly one of the best tours we've had. All the artifacts, absolutely amazing, but the provenance as well is absolutely fantastic. Yeah. Een leerzame dag dus. Volgend jaar is de herdenking in Duitsland. Het jaar daarop weer in Engeland. En zo zal het nog wel even doorgaan. Want een herdenking als deze is nu misschien wel belangrijker dan ooit. This world that we live in, friendship's absolutely vital. Yeah. Een gepikeerde BBB-gedeputeerde Arno Vaal vanochtend. Statenlid Martin Bos van Forum had 105 vragen gesteld over het dossier zoetwater. Ja, ik vind daar wel wat van. En dat vinden wij allemaal. Maar wij hebben die vragen keurig, netjes allemaal beantwoord. En daar is ons team echt heel lang mee bezig geweest. Hebben daar heel veel tijd in gestoken. Tijd en energie die ze beter kunnen steken in al hetgeen wat we al doen. En dat doen ze ook al heel veel energie in steken. Maar ik vind dit wel buiten alle proporties. Vaal ergerde zich ook aan het feit dat Bos niet aanwezig was bij deze statenvergadering voor de beantwoording van de 105 vragen. Jan-Paul van Hekken is door bondscoach Ronald Koeman opgenomen in de selectie voor de 2 WK-kwalificatiewedstrijden die het Nederlands elftal komende week speelt. Het Nederlands elftal speelt donderdag in de Kuip tegen Polen en speelt zondag 7 september een uitwedstrijd tegen Litouwen. De 25-jarige Van Hekken uit Arnhemuiden speelde tot nu toe 5 interlands voor Oranje, waarvan 4 als basisspeler. En Marvin Young uit Middelburg is voor het eerst opgeroepen voor Jong Oranje. De 19-jarige is opgenomen in de selectie voor het EK-kwalificatieduel met Israël. Young is inmiddels een vaste waarde bij Sparta Rotterdam. Supporters verkozen hem daar zelfs tot speler van het seizoen. Het afgraven van vervuilde grond op het moestuinencomplex in Kruiningen is deze week begonnen. Eind 2023 werden daar enorme hoeveelheden PFAS gevonden in een aantal van de tuintjes, waarop de gemeente besloot de boel te saneren. Daar is €1 miljoen voor beschikbaar, maar of dat genoeg is nog niet duidelijk. Een beeld uit betere tijden van het moestuincomplex in Kruiningen. Een miniatuur agrarisch dorpje dat vol stond met groente en fruit. Tot duidelijk werd dat een groot gedeelte van de grond licht tot zeer zwaar verontreinigd was met PFAS-chemicaliën. Dat leidde tot drastische maatregelen met dit trieste aangezicht tot gevolg. Ja, jammer dat het zo gegaan is, maar blij dat het nu eindelijk aangepakt wordt. Wij denken daarmee dat we een 1,5 meter diep moeten gaan. Op het moment dat die grond verwijderd is, dan gaan we de randen en ook uiteraard de bodem weer testen met grondmonsters om te kijken of we het totale vervuilde gebied weggehaald hebben. Het gaat volgens de gemeente in eerste instantie om zo'n 6500 ton vervuilde grond. Die wordt opgeslagen in Hansweert in afwachting van verdere verwerking. We moeten dit opbergen in, ik noem het maar even, categorieën. En op het moment dat die grond daar ligt, moeten we weer grondmonsters daarvan nemen om aantoonbaar te hebben hoeveel het PFAS-gehalte is van het bergje wat daar ligt, laat ik het maar even zo omschrijven. En afhankelijk van de graad van vervuiling gaat die naar verschillende verwerkers. Hoe de vervuiling is ontstaan en wie daarvoor de verantwoordelijkheid draagt, is niet onderzocht. Dus in die periode dat die grond
hier gebracht is. Werden er gewoon geen onderzoeken gedaan met betrekking tot PFAS. We praten over 2014, 2015. En een tweede is op zich dat het voor ons nu ook heel moeilijk aantoonbaar is dat het toen in die grond zat. Hoe vuiler de grond, des te duurder de verwerking. Er is €1 miljoen vanuit Den Haag beschikbaar gesteld, maar het is niet gezegd of dat voldoende is. Ik heb al gezegd, we gaan het 1,5 meter afgraven. Maar is het dan daaronder schoon? En dat bepaalt natuurlijk voor een heel groot gedeelte of we inderdaad met onze begroting uitkomen. Als de vervuilde grond weg is, komt er vervangende grond. We hebben 2 soorten weer in gedachten daarvoor. Eén om het vullen van de onderlaag. Dat hoeft geen hele hoge kwaliteit tuinaarde te zijn, als u snapt wat ik daarmee bedoel. Het gaat gewoon om schone grond. Die komt uit Ierseke. De bovenlaag werd door de moestuinders zelf opgezocht. En er is een partij grond gevonden die voldoet aan onze eisen. Nu hebben we daar een grondmonster van genomen, zodat we ook zeker weten dat we goede grond hebben. De gemeente schat dat de klus zo'n 2 maanden in beslag gaat nemen. Maar daar moet de vervuiling niet groter zijn dan gedacht en moet ook het weer meewerken. De dag begon mooi, droog en flink wat zon. In de loop van de ochtend en middag raakte het toch vanuit het zuidwesten bewolkt en ging het hier en daar ook regenen, wat vannacht ook nog wel eens een onweersbui kan opleveren. Morgenochtend nog een bui, maar daarna breekt de zon door en warmt het toch nog op naar 20 tot 22 graden. En ook zondag, 's ochtends regen, 's middags zon. Maar na het weekend blijft het licht wisselvallig. En tot zover deze Zeeland Nu. Alvast een fijn weekend en graag tot morgen bij een nieuwe Zeeland Nu met het weekoverzicht erbij. Heel graag tot dan.